De traditionele blomkenmerk in Ljouwert kwam geen betere waarsomstandigheden weeskiejoerd. De zinnen en het lekkere waar zorgen voor een soort onrin naar het boetenterrein van het WTC Expo. Voor de eerste keer op deze locatie. En dat wie voor gewoon merkkeerpleur even wennen van de moon. Nou, ik zou je zeggen, ik was verrast, want ik ging gewoon van het centrum uit vanmorgen. En toen werden we al omgeleid, toen dacht ik, hè? We gingen net een adres meekregen, dus we zijn even een rondje Ljouwert geweest. Maar toen ben we hier te plak komen. Het bijzondere joert is vanzelfs dat de blomkenmerk tegelijk valt met Bevrijdingsdag en het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Daarom moest er uitwiekt worden van de binnenstad naar het WTC Expo. De meeste klanten hadden geen klachten. Het is niet meer zoeken naar parkeergelegenheid. En ik vind ook de paden zijn wat ruimer, waardoor je veel meer ruimte hebt om te kijken. Dus ik vind het een prima locatie. Nou, dat alles mooi compact bij elkaar staat. Als je dus iets zien hebt wat ergens oors goedkoper is, nou, dan ren je weer om. En oors dan weer altijd een lange rij, heel lange dik. Eén keer goed te plak bij het WTC zag ik gewoon merkkeerpleur. Dat is wel wat voordelen van de locatie in de binnenstad. Nou, ik vind de locatie is even wennen, want ik vind toch het centrum is denk ik beter. Maar ja, het koert dus nog net, omdat het bevrijdingsfeest even met je is. Ja, voor hier het winkelpubliek, dat is er nog ik net, denk ik. Dat zit vanmiddag missen. Ik vind de sfeer in het centrum wel wat gezelliger. Maar met dit mooie weer vandaag komt het wel weer helemaal goed. De blomkenmerk had een lange historie onder de Lange Marktstritten en de Tesselschadestritten. Maar dat is voorbij. Naar de binnenstad en dit hier het WTC Expo is het afwachten hoe het takom hier komt. De meesten in de binnenstad is natuurlijk ik heel graag weer daar komen. Dus ja, ik weet het net. We moeten het alleen maar evalueren en dan maar zijn we rustig voor hebben. We hebben bloemen en planten genoeg joerd. Alles is eens wel te keep. Nou ja, alles. Was u hier met een missie? Ja, maar de missie was maagdenpallen, maar die hebben ze niet. Dus dan moet toch waarschijnlijk ergens anders voor naartoe.